Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Begadoti ano sheng na tampum fui ala. Brokobana, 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 Brokobaskita, Brokobana, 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 Brokobaskita, Brokobana, Ja, Brada jauh de Baka Kulturu TV speciaal voor jou. Hier op deze prachtige zondagmiddag. En natuurlijk Brokobana, Brokobaskita Tori met de heer King himself. De heer King tak jongen, ja, Tori fano dingen gebeuren. Dus meneer King tak moet contacten. En we zijn blij met de heer King weer dat hij zijn mening mag spuiten voor jullie daar. Dus meneer King, welkom weer in de studio bij Kulturu TV. Meneer King van Wiki Waka, hoe gaat het met u? Faigo? Nou, baru di fusi, iedereen, alasan nama wins penende, wins verentang, amor bitter san na gezondheid, dus met baru ode met wins alles maar gezondheid, alle verhalen barang saf met instrument, dan bijna 60 soort verschillende volks rassen daarop. Baru ode, dat nama. Mooi zo, welkom. Juist, aan Wikipsa, toen Wikipsa, doe betaki. Er zijn dingen gebeurd, misschien laatst, ja, meneer Oosburg, Tori Taki, gezellig, allemaal met jullie. Ik weet allemaal, hoe was het? Nou, mina Oosburg met Taki, elke keer, en blij Taki, allemaal bel uno, dat we met arrangement is dat we dan met mita aan. Het was een hele happening voor mij, met Taki, met Breedie. Want we wakker na gedacht dat je niet naar maar dat je komt als een geschenk vanuit de hemel, is dat toch? En we dan reageren. Het was een hele goede middag, is dat toch? Want Taki, mga beta ons doen takanga man. Trouwens na van, we zijn nou weer het voeren, maar ons burg bedanken en statistiek erop en telefoontjes en make-opname. Was er niet aan Oosburg. Tauza. We moeten dadelijk in een uitzending die zit dat dan elkaar man en want samita en samita man is dat toch. Een of andere is dat toch. Trouwens, je heren dadelijk. Oké, ik ben benieuwd. Want alle informatie, want misschien dat je ook toe lang je informatie, want je lukt alles aan zet dat op net. Dus jij bent ook goed geïnformeerd. Abon, mooi. Want Sani heeft zaak kondre. Want verleden met mij toe Amanda Kruiskade toe. Dus Amanda wil ook graag als meneer King en dan contact met meneer King ja toe in de studio. Dus ataki ook laten we filmen man. Amanda RR senang sama. Amasabi. Me vraag me echt van Amanda kon contact naar onderlet cultuur te. Ubeda cultuur, ubeda tapakada, maar me ook apsa. Amis kregi, die sama me taksa. Amanda me vraag me echt me baksa maar tak jong. Is nou een soort doel wat ama beleg me maar uit takeren no. Sama leg me uit jara. Ik moet sama taki. Amanda kama kona Holland mopen uitvernang. Zonder was maar instrument saptak mopen uithalen. En tamataki zonder was maar sabi. Zonder een apartheid maar de in C euro VHP
Zonder de man sabi, meka mangwe. En zij de meka mangwe, want ama gewoon tjinjugu nanga de man. Oh. En arkama met me verstaan me zet takje. Ja, Dus, maar die man hier verhaal takje. En een valk man, en een DC, en een ondernemer. Ja, maar dat is dat brada. En dan is maar een actie niks. Snap je toch? In affair. Maar wat we gaan doen, we gaan hem uitnodigen. Dus contact Trawiki, of over 2 weken, dat dan maken we ook toe naar studio, ja. Richt je niet aan, brada. Nou bon, dan gaan we hem lekker uitnodigen. Dus die zit die schrijft die meneer, dan werd die uitgenodigd voor Doro, ja, in de studio. En de meneer King, tak, ko babbel, zo, samen naar Beta. Beta is er even niet, want Beta geeft ook les dat toe, sabi. Maar goed, meneer King. Grondtapu. Sepsa. En nou, ik heb het ook met aantekenen, dus eerst aantekenen samen met na van Madistok, minister van Volksgezondheid voor Suriname. Jim Tori, want Sepsa? Meester Ramadan. Jim Tori. Vertel het eens. Tegen mevrouw Simons, Baka, mijn herinnering, trots mijn herinnering in Wang, heer NDP. Snap je toch? Dat ik vandaag of morgen, Baka 25 mei, de kiezer kans te komen in een regeermacht. Een man is naar nummer 1 zijn man horen. En winst alle gwe, want alle gwe, snap je toch? Dat de regering moet zorgen dat je in Sang NDP komt, dat de eerste die op de lijst staat naar meneer Ramadan van Volksgezondheid. Als ze samen doen naar Suriname tijdens COVID. Snap je toch? Als man zijn tek gewoon leuk, als man zijn tekkie, dan weet man gewoon leuk. Afgekeurde vaccinatie, COVID-vaccinatie. Kijk gewoon naar Suriname. Dan man verdwijnt in Suriname, maar vooral in die bij de overheid, op alle de overheidsministerie, is het dat zomaar nog teken en wordt brodeloos. En zo de man voor de particuliere instellingen, de man die een biggie bedrijf, dan ook de man met portfolk onder druk, dat de man moest een COVID-spoiten. En dan kan lukken dat COVID beginnen in buitenste regering. Die mevrouw Feira bende aan bewind. Snap je toch? Alles aan bij kabom. Lukken minister dede tijdens dat je dan lukken die man die stek over om minister dede. Ontrecht weet ik dat naar Amerikaanse toestanden zijn in Suriname. Dan mijn bonk lijkt in vrachtwagen, naar koelwagen, dus zo staan. Dus een man is hier. Dan nummer 1. Trouwens, Chandene sessie. Nummer 1. Horing, dan nakema proces verbaal. Trouwens, man, boven bende zijn de openbaar ministeries no. Nee. Tramang moest doen dat de man het sturen, want de man is naar impotnat. Dat naar mij open is steek, brada. Ja, man. Ramadan, die vervloekte me, ja. Hun die staan, ik heb mijn tak met elkaar de water. Jere no, brada. Oh ja, abu met de kasan dat jere no. Mina is het kleur om abi. Ja, chitak. Allemaal sabi. No, Wawang. Nee, maar mina sabi, je tijd is het kleur mee abi. Zo kleur je abi, dongru. Ja, maar mina blaka. Nee, ik bruin ook ik kleur. Ja, mi bruin. Ik zeg, dat is AMP. Ja, maar mag niet uit, maar toen tak over blaka man, er is niks aan, maar toen tak de karma traning. Nee, maar salah sani. Dan mag karma nee, hallo. Utaki, nou afspraak zou maken dat hier nou, ik heb van jij in Holland toe. Dat unetak kulimoro, unetak blaka man. Dan tak blaka man toe. Unetak neger. Mag tak baywan netjes. Ja, baywan netjes. Baywan netjes, ja tak? Minanga de mana brada. Ja, wa brada. Maar we in de manjari. Lugo no. Ik tak brada ana beta McDoxa tot. Ai. Baywan henistani. Ai. De man nyan doksa na later, de man len nyan doksa brada. Dat is maar. Ten henistani etro. Ja. Abigi kiar, sai de tak de bebori. Jim Tori. Ino sabi? Chago. Nee, maar als je niet sabi. Jim Tori. We moeten je krabita de beslakti. Mek de takano terug. Krabita de beslakti krabita. Hier krabita de slakti. Dan mijn kiri dan mijn guapatu. Dat doe je niet. De Hindustani we abfeest brada. Ano doksa. Allemaal wat doksa. Zo doksa. Doksa met hier toe zitten. Ja, lekker vlees vandaag, hè? Abo. Misap, de zijn het ook wat. Je hoort het, ik ben een man op leeftijd. Abo, go morofara. Abo. Hey, ik volg je zo. Hier was op dat aan dodo sani, zei dat zei. Ik ben volgens aan het. Hier was sani, maar wat is waar? Je bent goed geïnformeerd. Zei hier. Het is wel waar. Sami hier, dat die man is op sporen gezet. Ja? Door
Zomaar sports me op je kondre. Openbaar ministerie toch. En ik zie dat RTB is zoeken jou. Dat is ik best uit naar hogere hand. Want het scout heb je van nodig. Ja, maar zijn maar scout kunnen ook dat. Dus maar zijn karita leren om naar die aan het scoutbureau. Want RTB is zoeken, ik heb zo wat gezegd. Dan is het tijd dat je mijn lobby scout, mijn lobby soldati. Want wat los maar kon, wat los maar tegen op gaan maar. Minus of zomaar een vrouw naar Holland of Amerika of P. Dan gaan we voor street media. De man tak tak jaren nou, wo sena mango, moto sena mango dan wang afkati. En de meteen man nou tak de luku den als ik voor cultuur tak. To sena mango dan afkati. Te afkati tak dem amam ho en camera, zijn telefoon in ano. Me kon foto's daar, fat daar ik gwena in se. Want tai ka doro se baka nek na mag doen. No was grammetje na mag den skin. En beter ke suku dara pusang. Ja, nou, ik kan het zo'n achterliggende scenario. Ik snap het ook. Want als je zegt, tek dara, voet dara was dan niet. Dan tak je kan, dan heb je uitlokking. Ik snap het ook, dan moet je zoeken lokken volk uit voor mijn Tjanka hebben een zogenaamde lockdown in de country. Maar Tjan, mijn brada, je bent al uitgeschakeld. Maar de mannen tak salarie dat de mensen. Maar dat salarie, maar dan moet je zoeken maar. En dat is werkelijk waar, want dan net tijd ook Suriname zijn rep en roer, want RBT is ook daar. Want de man tak ja amakos president. Amakos no wat bro. Dat dit is een vast roddel. Ja. Maar ze zijn dan door het toch. Jim Tori dan. Dan met die door de wangen was ten in een woord toch. Ja maar pura maar dan. En dan man die drapen de rigen drapen. Bapper. Marktmeester ja tak. Marktmeester nou bapper. So we gotta boy. I don't want fast here. Maar wacht. De kleur voor uno, a kleur voor uno. Neers de man met de tap strati. Ja. Dat de man gewoon woyen nou. Amang going in woyen nou. Dat amang going in woyen, amang going die best want today want amang na hustle man toch. Ja. Dus hij is hier en daar en overal. Ja. Dan man kom bak, amang kom met een varikade. Dus aan die tapping een stand. Mas pot sanen tapu. Ja, dan maar pot de stand. Voor elkaar stand. Dus dan zei je pot dat de taberi na tap den graf. Kruis sani. Na een kruis. De krans sani na een broemtje. Oh, de krans sani zei je. Ja, de krans sani. Ja. Dat dan man met tappen aan een stand. Oh. Nou, maar ik zeg marktmeester, die marktmeester de marktmeester de karama contact. Fala kadi, mina bedra pera marktmeester. Dat zei je. Dat zei je, mina die zanga dat die. Nou, maar lomba kan man, want ik zei toch de man is tot zijn mondje gevallen. Dus marktmeester taki aan mij taki, ik zeg je taki me taki. En dan de mapurama. Ja, maar marktmeester de mako taki on. Die masan baka. Paga. Maar kijk, vergenen pura ma anu baka. De potama strati no. Pamam go strati. Pamam gono, ja, pamam gono. Oh, de man de bewan de man top strati. De man strati toch. Dan onde man kon see. Amdata man ko wat today da. Maar a volk funo, a ras funo, a volk a ras funo, sabi toch, a ras funo, a dumru ras. Si gamam timak ti brada, klari. Gamam timak ti brada, met yang brada, met temi mag grand tangi bakara. Deed hem op een moventak met een goeie. Boy, dat met ons man, ik heb het ook. We zingen want de biggest man voor zingen man manas ribi crossi. Dat dede wan aan het tapo. Alla trasna sama doe je doen. Alla shenge tap je. Ay, want die me actie goeie. Man kami man beter aki. Dat play ook niet maar toch kami sa more beter mi ma. Was ik klas met ede. Mi matak lukona asan fi dondrape. Sabe toch. En dan ga play mi ko aras baranga sa. Boto 2 wiki lang tapse. Magiling wesarik batang bogo was fos mi be konta ba ide de stay matak mi mago na ben drink. Van mijn vader naar mijn boter abra heel groot tapo. Maar ze had me pas erna kona. Ze hebben dat trasje van Britten geraakt. Nou werkelijk. Een groot tapo loont toe toch. Ze nan don te drapen, tata don te Europa don te ja. Ik wat heb ze, brada. Ik denk dat ze brada tapa boter dat hij. Te kataba deke luku so luku. Naksine si so watra. So watra. Mooi, maar goed. Mi breedte dat is dan.
Ja, die daar cultuur heeft dat die woordje, want je zou eerst die van grondtaputang, en op de man samen dat net, maar dat je chan ook kom baga, maar dat chan ego kom baga, want die, en dat doen we maar stemt op chan, de lichte kleuren maar. Zo achterlijk, nou kan is maar achterlijk hè, maar dat meer mag dat toch, dat is onverantwoordelijke uitspraak. Zogenaamd, nou dan gaan we naar een stemlokale. Zomaar gaan naar een stemlokaal, wat is mijn stem? Het is toch achterlijk, jongen. Nou, maar discussie via mami onchi. Wat heet dat? Ja, maar going there. Niet aksama, maar dat niet aksama. Even maar met nap tap alle dingen een stembureau. En lukken zomaar gestem. En wat is mijn stem? Maar het is al lang bekend. Dat heerser stem die man. En dan meneer soms mij tak jongen, want volgens mij pas zo met meneer want mij tak me no karama ne want dan maar mati, ama tak yo, gado me kom mistake, tak gado me chan wini, maar gado me kom mistake, voor gado me kom mistake, juist gado me kam wini, voor op unsrana man, adungruras ai, dat me gado me ama wini, dan no wesi sumana man, ama tooneel en ware art, want ja, misre de Afrikaanse bar meer te komen, maar oké, allemaal winnen. Snap je toch? We gaan altijd van het goede uit. Snap je toch? Maar allemaal winnen toch? Look samen met je. Dus no. De Amerika was spreekwoord van chicken in kous, rooster, dan weet ik veel. No, allemaal in kous bakken. De brokken worden voeten, de rollenbollen of café, kan NDP. Ja, je ziet, dat is mijn NDP bakken. Allemaal kan NDP bakken. Mana roko sobrada. Want no verkeerd de big verraders den de, want de mij beelden de streven in zogenaamde partijen. Hey, maar ik snap dat niet. Dat jump op me via jump op gedrap ego. Ja, maar we zien dat wel, maar de change. De master is ceremony. Ceremony. Na NDP de man roko. Hey, maar was maar de trouw het in een chan. Na saya dat chan het. Maar ben je toch die saya toch? Saya dat chane so na mig ba arkimatori saya be dena ana stupares is af mana stupares ai saya duma bekend is drape fa andi fa FAP behandelen man na stupares ja sani ni mo pa osa met kay gitak barat oké ina tak ai chago ik heb er niks aan fully is dat amai vertel stupares fa FAP behandelen man en volgens mij amai siki wajah ini sama itaki lagi, mereka pada mataki. Kan enak kuat sama Ami. Ama of course ya, berat, mereka itu. En ama itaki on, ama di FAP 1 of 2 weeks itu, de man regel en tori, dan mau bos tori kadoro. Nou spadra apa sedang? Ama betaki kan tevorok batu tak, ama investeer bom voor money in FAP. Ama betaki ba? Ama investeer om money nema. Ja, maar de malah gudu, de malah tak money. Nama gudu. De money. The money, Mariano, sorry, pa money. If you want carry money, could you don't take your money to the. Ini sabsa bawa no. Ini sona bawa. And look na ala ho fasi ya. Minta ka ersa na bo folk en meka mistake of the day kita kyo is a fral adungro bo folk en takyo. Iedereen is goed. De man is die Hindustani disi. Ja, tussen het Hindustani dik mop uit India komen. Ja, Hindu nanga Muslim. In India is je van mijn kinderen te toch. En in India, een leefstijl drap hè. Nou, een kasten leefstijl toch. Je dat drap in midden, ja, if je black amore me, united, if me kleur kring ore you, mine sis restredi. Maar snap sana sani. Ada alama de soal mi betan sing ni stan de mara de buang, de mara de buang. Ai. Maar de you believe. Ina believe sing ni sani. De believe ni stan jari. Maar de be bon toch. Maar hier no barara. Kami tegi. Hindustan mani be abajari. Be dewa blakani kerman. Ja, mama be boom. Hier no barara. Da believe nang wan niker vrouw. Hindustani vrouw. Dus ana Hindustani be abajari. Blakaman be abajari. Ja, maar niet allemaal, we gaan niet allemaal over dezelfde income scheren. Boan daarmee drie toch? Eerlijk is eerlijk. Boan daarmee drie. No. Ik snap het helemaal leggen sana. Maar takasan het, meer want takasan sa familie takasan. Ja, wanneer de nood bij de man is. Snap je toch?
Mina mantagama in strana tonga. Mate awatras don te jasasi. De si sumana e mati. De lukuta ki on Hindustani, Japanese, Snezi ja. De jullie dumruma e bar karamanta. Je mina luku sodan de droge. Pi allemaal dat tak. Me kon dadelijk wat even. Te de rij bagay klari. Maar Hindustani. Brada. Maar je hebt de stredi. De man no je hebt de stredi brada. Brada, Hindustani saya tak ja. Kita tak bel tawan jari nang Hindustani to. Awan iba bigi Hindustani mandra wana maar be bigi morami de brada safama be de mina gelijke. Bigi brada die. Abi trouwens Hindustani vrouw brada. Want clear Hindustani vrouw. Afro taina osa in stad de osa strana be gevaarlijk bigi toch. Afro hede afro be taina osa. No presana be go. Tok tamang mo pastratiko. Amai phone vrouw. Amai tak blaka my phone vrouw. Met tak blaka my phone vrouw. Tak amai phone vrouw. Aksama sa vrouw duat. Une be sa vrouw onro ai. Une be sa vrouw. Tok tamang ko yere tak yon. Na gevaarlijk na osa drate da. Da amai libina osa en mabedena osa pabedena osa brabedena osa tinsabedena osa. Dan gaan wij voor mijn vrouw. Maar boa la mindri, allemaal dus. Er zijn ook goede ertussen. Dus ja, maar dat heb je overal. Ik van de mij tak de Marokkaan. Maar het zijn goede Marokkanen. Dus alles je hebt goed en kwaad. Alles. Ik wil ze nog zien. Ik wil ze nog zien. Hey, ik zou dat maar denken dat ik maar hey, amaner king, ama is staan niet joh, ama. Dat ik denk, ama nou racist jong. No. Dat is ja, van mij te gaan. Ja. So dat no de eens dan gaan man toch de plak man en man na nee. Maar look no. Maar je loopt alle de man. Look no, ik weet maar toch. Dat je op een moment yang man de een debat in een discussie. Afkozen samen begint te tak jong. Hey. Je nou racist, want je denkt contrafascist. Dus anders denkende ten opzichte van de waarheid. En dat je die tori die aan het true. Die tori die na true. Dan mij plakken aan die tapine. Tapi bosu. No se te no kapi avant mij te je asan die stak jong. Hey, hoor maar voor jong. Praat anders. Nee, ik zeg maar, ja, maar waarom moet ik anders praten? Ja, omdat je andere mensen uitsluiten. Nee, ik sluit niemand uit. Ik praat de waarheid. Het is jouw mening, het is jouw waarheid, het is jouw visie. Hoe de vork in de stil zit. Mooi zo. Hey, verkiezingen door bijna. Je ziet, de dingen beginnen lang. Je ziet dat alles met begin voorbereiding zijn taki. Wie gaat, je ziet, alles je ziet channel de toe. Channel guapara, channel de alles zien. Je ziet hem nou de straat opkomen. Maar je staat zomaar Karwa top, Karwa. Maar voor street media. Ja, in die man. Maar gaan niet met die want discussie verleden. Ja, maar laatst maar hoor, we chima sa meeting. Ik wil man. Alle desma voor NDP bedrapen. En voor mij bedoel ik een mooi blok Inji. Want de Inji praat itu. Ini praat itu brada. Jangan, dat is mijn arkeren. Dus mijn hoop dat je een Karwa, je street media, ze hebben het trouwens wel allemaal iets hebben hier blok voor de street media man. Dus misschien de mannen de mannen echt man naar de ati op de juiste plek. Dat mijn takkie. En mijn takkie jongen, naar mijn beja volk. Links rechts, naar mijn beja volk dat ik gewoon een NDP een laatste kans. Maar dan verspan. NDP die begoede, allemaal ik kan ze bakken. Allemaal zit dat jongen. Het was een, ja, mijn tagera, maar het was de verkeerde weg. En ohne kost nog eens maar de kous, want als hij voelt een pakje tot. Om te praten over het ja, dat wel. Want die betaken ook toe in het studio voor Lembo, maar met zo des maar dat jong. Ja, want mijn kost man, die zien dan dat hij, hey brada, die man is een jonge man, maar mag met mistake toch? Oké, maar nou is hij terug bij NDP? Ja, natuurlijk. En wat is nou beter tak? Te wam chin. Look na nele, te wam chin aan je man aan je pafasi. Is dat toch? Je bent tak niet van big ba, want in biggie in het chin aan na de regen tak na te regona man aan vrouw, dat is gevaarlijk.
Sabi toch, dat doan legt hem maar uit. Dus bijna doan legt hem maar uit. Fare do cara grondtapo. Fare do cara grondtapo. Sabi toch? Maar toen was midden, pede que tak de longa baka. Dan mana ngapa. No atrasei de na bigoan. Daar is het ook no birma, no bifra, no bra, no sano kan def yebde. You ma of you pa. Dat de dreka osabaka. En het pakito dreka osabaka. No. So be het klaar is Kees. Klaar is Kees, Amandoro also. En amai taki zei dat toe. Dat namoro dat is mana arti zei na man et taki en samai taki. Amata ka baka speciaal omdat aan sorgu van Disney en Wens taka manisi die vertegenwoordigt VAP. De man lasa verkiezen die zie. En die man de man lasa verkiezen. VAP en NDP moet je dan verkiezen toch? En dat is maar een moro. Want change moest komen, want je ziet dat hij... Maar toch de man tantaki dat tja verandering komt. De man taki jong, pina bede. Mi bo aksa manisi even bejati de. Me kan zorg mi wang verandering. Oké, dus we gaan hem uitnodigen dan. Want Tama zegt taki, luku mi volg een interview voor uno nanga man vrede met jaren. Sorry, hoe bestel maar een vraag? Zij ik aan mijn bedrijf. Mijn bedrijf is want ik vaak vaarlijk. Van ik doe dit, van ik doe dat. Nee, brada, mino era rotzooi dat. Sana rotzooi, brada. Tegen sa VAP doe concreet. Want aan een VAP die regering hebben, brada. Aan een de man die vanaf zijn deel van zijn bestaan, de man die in de regering. En mi bo aksama dat, mi bo aksama op een heel nette manier dat, brada. Olang din in VAP. Saya sabi voor VAP. Saya vertegenwoordig in VAP. En ik zat aan politiek. Isaba politiek die VAP voert. Isaben. Het is een tegen. Want saya sabi VAP. Miga tegen VAP. Dus nou van je takas maar moet je studeren toch? Antwoord nou die. Ik ga bestuderen, maar Isabel zei heel veel weken die naar Rome leren. Dus morgen vragen de. Kan de maar opbellen bij antwoord dat hij. Dus nu ben ik dat je. Dus aan de van jaren. Want met kan toen maar met kan amanisi en met kan wat trama in wat trama. En dat is maar naar maar toe. We brengen dat je. Lubuna sende mij send maar koja. Dan mij ben je achtervallen lagi. Lubuna sende mij send maar koja seba. Megara. Me begi de ara dat je no barara. Mana uru kelo lip ni res. Maar fijn is dat maar want amata kan sabi. Maar bij een belly maar je nam niet op. Maar even mama bel me dan tak mi gama mijn telefoonnummer toch? Ja toch? Nou, dan aksama dat otama abi telefoon sama jam nama. Maar tak mo bel king info. Nou, mina sa mama barara. En brada het is belediging ja, maar mina mama. Dus mijn tegen me dat de stap me. Me asirin pede stap me. Vader du stap me. Ik de takangami. Ik de converseren nangami. Ik de gon discussie nangami. Ik vind het sangat barara. Ino stap me. Me minta niet op kruiskade. Ik nap drape, maar mina kruiskade maar. Ik napu. Isini ik kon takangami. Me takangami baka. En dat is gewoon normaal. Ino blaka bara, mina blaka bara. Maar mensen kunnen bellen. Ama sekudang. Ja, bellen, want als telefoon mij niet betekent. Maar lukken nou Utah kan maar bezoeken. Amante Utah kan bel maar mina kan maar ja. Dan kan hij bellen, want tracking. Kan ama tracking. Ja, want je looking. Maar mina working. Hey, maar in volledig alleen komen. Even sana sungu baka. Ay. Maar ja, maar sana ta sungu. Isa fu zei Zei maar de minister voor OE. Maar na professor, no? lukken nou isa sansa da maar voor chronisori toch? Dan maar voor een olu een buis sani na kokosani. Dan maar voor maar dan maar. Dus sana da maar doorsneden bijna 1,5 meter of 1 meter doorsneden. Ja. Die is voor die in Europa kan kolker. Is dat toch? Dat jadi maar voor maar nanti na maar voor tupciu. Balas koroni. Mino gas koro, uno gonas koro tu. Mada sansala madu, de masori aya gro tap tak lukono. Ma pura ouro wan bombigi wan, dan ma potup ki wan. Wie houdt wie voor de gek? Sabi toch? Ina kan por ma bigi kokoro. Ja, wat je
De pot tupci man. Sorry. En moet ik brada. 2019. Ik nam me in Sovjet Maastraat. Bij Suri Goudde of naar Suri Cheers naar Van Mandé. Drape tegenover een casino. Perama pota een nieuw terminal voor bus aan drape. Gotro die ben drape. A bigi gotro di bedrape. Dama be dempa, dama be tapamant tot. Nee. Na sem rotzooi. Dama pot tup tin kokro drape tak asan mus do water afvoer. Dan met hij dat jongen, de man die even niet gaat konderen. De man die even niet gaat konderen. Naar een bigi zogenaamde een man die zogenaamd euro staan naar de regering. Naar een man die even voeren konderen, even niet gaat konderen. Want naar een man kies roko. Dan man het kiezen roko brada. Want dan man kiezen roko, dan man voeren roko uit. De regering of regering. De man volgt de man. Want ik ga maar roko. Ik heb zo'n beetje die bijna 10 meter breedte. Snap je toch? Ik ga er voor Sovjet Maastraat. Zo bradi ik ga er bij de. Dat wordt dan pak ga er de pot tupje een kokro. Voor ongeveer 50 centimeter een doorsnede. Toeptien kokrosie na zee. Dan kan man moest de water afvoer voor een biggie gotro dat die bij me vanaf A7. Container aan gotro. Container naar Liba. En dan noem ik denk ik morgen varen. Want die nemen zogenaamd dikke drapen, tapdrapen. Dan vraag ik me echt dat van een man doet door naar Liba. Master namane, roko di gotro san onder water nangana warati. Dat volgens mij drapen, maar tapa man. Volgens mij tapu. Ama tapu ya, en doordat hij maar tapu. Brada, na zo de bezig. Maar drapen is sumo. Ja toch. Na zo de bezig. Drapen is sumo. Ama tagi elkaar, atena na NDP bedam bo entare voor. Hier de mij kwa, dus de mij kwa falig mistake nangana manisi. Maar gine man opdracht, maar gine man opdracht. Maar klaar dan no controleren de. Voor controleur een rokoman en voor controleur een controleur. Heb je dat? Maar je hebt een probleem. Ja man. Ja brada. Oye mera brada, ilon jobas do de tak mo leke tak amala. Ni me grap era, me grap no grap. Doro. Ja toch. Beta en de hout, je ziet het mensen, beta het bar wat je het beta voor gaan met je. Nou rustig man, ik druk je zo tide. Dus ja. Lesgegeven? Ja, vandaag lesgegeven bij les gewoon. Dus ja. Dus ja, we gaan straks in de keuken hè. Ja, het is dokterdag vandaag. Dokterdag vandaag, lekker. We zijn hier met broer, dus ja. Broer, abra zei bij Abben van Gotro, maar dat is zo'n ontwateringsprobleem als er nou. Maar dat met ik het ook. Dus een drape volgens mij die de man tap drape en drape allemaal eindig. De mannen gomorren varen, dus de man op sa die gomorren varen. Ik denk dat die gomorren varen, de man op sa Waldekstraat. Diki onder op sa Kwaku, diki sa onder de Zwarte Hoevenbrugstraat en diki go langa voor gaan naar Liba. Voor mij kan doorstromen kan de. En een sluis, een eventuele sluis, ja. Maar de mannen doen dat niet. Nou, de mannen doen dat, ik denk het niet. De mannen doen het, brada. Ik stond erbij. Ik stond erbij en keek ernaar. Ja, ik stond erbij en ik keek ernaar. Ja, ik keek ernaar. Nee, we lukken naar brada. Ik wist toen ze voor de scoren, maar wat technische dingen aangaat. Ja, brada, alles maar kan je stakken wat daar gebeurt, kan niet. En ook kan. Nee, toch, want kan er lukt al lang aan baan. Dat is zo. Jaar in, jaar uit. Want pas alleen komen, en mijn grandma, hij had 15 mei 90 jaar. Hè. Mijn grandma ben ook na pomp gemalen naar OW. Hè. En de Arotonde, dat ben volgens mij naar academisch ziekenhuis, die rijdt Sofie demonstratie op de begraafplaats. Ja, mijn sabara. Dat ben mijn grandma bigger roko. Ja, dat ben mijn grandma roko, want mijn ma geboren naar Redmondstraat, dus dat ben mijn grandma bij Wakagwaroko. Dus ja, zij kan er alles van vertellen. Dus alle jaren tijdens grote regentijd. Nee, aan een grote regentijd, tijdens grote vakantietijd. Ja. Dan is dat wat er bij heen. Ja. Dat wat er maar voor Strana Liba, zijn naar Gotro voor met asset. Maar ik kan go pikkie visie naar Gotro. Oh. Visie, ik ben pikkie naar Gotro erachter. Maar naar graad visie. No man, brada, alles wat visie. Brada, na me grap na Strana. Ah, true. Na me grap na Strana, brada. Alles wat visie bij die naar Gotro dati. Maar wat dan mijn mapa Liba toch Strana Liba kom. In zee. Want Ratorio. Umit wawa na strati.
recentelijk. Dat doe me dan naar straat. Aman takwan sani, aman make een soort analyse, maar ik vraag mezelf af op grond waarvan aman make analyse. Omdat die de tak die na brokobas kita isabito. Aman taki wan leerkracht bij verdien in 2010, dus in de periode 2005, gomi 2010, 6000 SRD en een koers, een US dollar koers bij de, nee, een koers voor euro no, bij de 4, no? 1 op 4, hè? Of zo, mina sabi. Nee, maar bij de 1 op 280 of weet ik. Nee, dat was US dollar. Dat was US dollar. Amatak wan leerkracht bij verdien 1800 euro uitgerekend. Maar dan noem ik mijn analyse, hè? Want ik kan me nog heel wat herinneren. Mijn oude econoom, me herinner me voeren. Mijn masrefina docent. Volgens mij bijna 30 jaar ikba, 28 jaar of 27 jaar ikba. En het is nog nooit voorgekomen dat ik een leerkracht verdien omgerekend, dus SRD omgerekend in euro of in US dollar gelijk aan 1800 euro. Nog nooit in de geschiedenis van Suriname. Want alle de verhogingen die komen door de jaren, vooral onder NDP-regering, alhoewel de devaluatie bent, dan zou die 1800 euro nu tenminste 1200 zijn of 1000. Maar nu al leerkracht ne verdient omgerekend niet eens 400 euro. Dus op grond waarvan Amandis met qua analyse. Want elke econoom weet, er zijn een heleboel economen daar in Suriname, een heleboel. De Anton de Kom Universiteit produceert jaarlijks, levert jaarlijks een heleboel economen af aan de maatschappij. Elke econoom weet, er is geen inflatie en dan is er geen ontwikkeling. Ontwikkeling gaat gepaard met inflatie. Meer ontwikkeling wil zeggen meer geld in de economie, waardoor er ook een hogere inflatie is. Dit is nou wetenschap. Dat is nou puur economische wetenschap. Dus tijdens Finneting, allemaal betak er was stabiliteit. Er was inderdaad een beetje stabiliteit, maar het was een schijn wel van, omdat we nou aan kong, nou aan contra, nou aan man, nou aan president of suma, maar om tak wel van asande. Al die tijd, a kondre bedrijf op ontwikkelingshulp. De salarissen van de ambtenaren waren gegarandeerd op basis van ontwikkelingshulp. Is 1. 2. Tegen terug aan ontwikkelingshulp doen. Alle dit soort passielijk, Weidestraat, Maagdenstraat volgens mij naar ready text dit toch? Ja. Ja toch, a passie dat. Nou, bij de een geschenk. Tak de maar bij betegelen hier foto, dit trottoir, de maar bij betegelen. Maar volgens mij is het eruit door finish. Nou, nee, los voor Maagdenstraat. Maagdenstraat met onder finish aan, hè. Bij alle de Goudsmit de. Nou, men denk je man. Zwarte Hoevenbrugstraat bouwt aan Mickey. Nee. Toch, maar mi etak. Finish aan, toch? En dit is allemaal persoonlijk, is dat weer. Maar NPS. Ja. Dan ben je nog een straat in Suriname. Oké, hoor je punt. Maar in elk geval, de maar betegel de trottoir toch? Dat ben een foto zie, wij de straat, in foto, alles zie. Dat was een geschenk van Tata. De scootwaggie voor een soort kleur de scootwaggie bij Abi. En een Tata kleur de scootwaggie bij Abi. Zijn allemaal dingen waar je terug kan refereren voor kan tak van, hey, ik kon er bedrijf op basis van ontwikkelingshulp. Hoe kies ontwikkelingshulp? If regering een NPS. Want we gaan altijd demonstreren samen naar Holland. Nee, een NPS altijd roken samen naar VAP. Ja, toch verbroederingspolitiek. Nee, maar bedoelen ze aan dat hier. Dan gaan we op de moffen toch? Ja, toch. Dat zouden ze toch zeggen van wat ze gedaan hebben? Ja. Nee, de man doet het aan het brada. Maar leggen je bij de teamboy. Dat ik kan mag dus laten, maar dat nou. Ben ik altijd naar foto's heen. Ja, toch. Naar Hartjestad. Naar Hartjestad. Burenstraat. Hogestraat, Waldenstraat, Hoogstraat, de straat die dat is. Ja. Ik zou wat in de straat die dat aan asfalteert. Maar vroeger jaren, brada. Ze dit in de jaren 60. Nee, maar je tak de maar bij Maagdenstraat bakken toch? Maar dan leg je dus als je tak nou tak je de man met Maagdenstraat aan. Dat ook nog met dan in de jaren 70. Nou, in elk geval, ik kon er bedrijf op ontwikkelingshulp. Bouwt draai kon er zonder ontwikkelingshulp. Maar ontwikkeling is gekomen. Isabi toch? Ontwikkelingshulp kwam minister dat voor defensie, zoals toen commissaris van politie. Isabi toch? Als maar geen carrière oplek commissaris voor politie, voor Gotapwan lijst voor VAP. Toch? Krishna Kumari Mathura. Toch? Oké, mooi. Als maar weet taki toen dat de regering Bouter zo populistische projecten uitvoert om stemmen te winnen.
Isabi toch? Maar ontwikkeling komt, ama met highway, ama rehabiliteer Kennedy van de Karap Martin Luther King weg. Ama zit wan bouterse highway kom. Ama met abrochi wan animer sabe chamoni. Ama be reina kwan brochi da na Carolina Creek toch abrochi bestorting. U vergiet tak na ondervinden tak na wan veerboot umbem teki. Dape toch na Carolina toch? Fu abrago na Joden safana. Toch na wan ponton verbede na tuwagi of 3 wagi na nga fifi bronfits beka abra. Bouta kong, bouta tak no, we mek wan brochi. Ama meka brochi. I begrijp me toch? Fine start na nga wan brochi abra saron, na saron dape toch, saron project toch? Dape toch, na Slangenhoofdstraat bakasi toch? Oudpad van Wanika. Bouta kom, bouta meken af toch? Bouta mek wan brochi na Batesta dape toch, na Fabi toch? A kong aset kong. Diezelfde ministeriaat Noor Mohammed. Amai bouw wan brochi abra Fade Karab doorsteekbrug toch? Het is een plan van de NDP. Als de NDP had gehad, was alleen aanpak. Dat Amandis bij de voorzitter voor... En de voorzitter maar bij de Basina Fade Karab wegenautoriteit. No, Nasrana whip. Wan zekere kill whip. Van het hogere straatbouw rehabiliteer. Bakate highway meki abrochi. En dan kom... Van mij taken kom ik propaganda naar een trauma plan. Wat is het? Is Boutas een plan, is Boutas een visie geweest. Is dat het? Dus aan mij takwan toesani ontwikkeling ook komt. Maar sowieso als er ontwikkeling gaat komen, komt er meer geld vrij in die economie. Toch? Waardoor men ook meer ruimte gaat hebben om te besteden. En hoe gaat de andere kant? Die is nou puur economie, vraag en aanbod. Hoe gaat men erop reageren als de vraag groter wordt? Toch? Gaat de prijzen ook omhoog. Dus inflatie komt dan ook bij kijken. Dus dat is normaal. Vind het ding, even samen gosobung in een country. Zij de maar beser loes Maggi Blok. Zij de tapscoro de maar beser een cup soft. Cup soft toch? Prik toch een cup soft. De maar besering in een brood. Dus een batra. Een chim batra soft. Sabe kosten toen vind het ding 1 SRD 25 cent. Toch? Amabe serie, amabe open na mij serie een cup soft 50 cent op scoren. If abe gosso bungi na konre dit score op chimbo aba monitor de ouders bouw maar gidenga monitor voor maar bij een cup soft toch? En abe go toch? Zeide de mabe sani Soudane, zeide de mabe Roko Soudane tak de mabe se loose baby layers refi. Toch? De mabe se loose baby omdat smano be ap money voor buyen toch? De mabe se loose sigaret toe toch? If abe go so boom dat de mano se loose one toch? De mabo buy een pakkie toch? Tibe go in zo'n bierti. De bierti lek nu weer na een pond bakasi in de plan. Omo beser 1 pound to sukru. Terwijl sukru is er 1 kilo toch? De man beser 1 pound. Dat is man op de abamoni toch? Voor bij 1 kilo. Tak van de sande. Het zijn feiten. Die bouwta kon. Koers gwalog toe. En om mijn man vergeten dat bouwta inaugureerd kon 11 augustus 2010 is die man geïnaugureerd tot president van de Republiek Suriname. En mi verjaard 10 augustus. Bouwta kon 11 augustus Jannie Simons weer asangi amang. Is dat toch? November 2010 in hetzelfde jaar is de US-dollar koers moesten ze devalueren van 2,85 naar 3 SRD 35 cent. En die euro was gebracht naar 4 SRD 25 cent. Het moest, toen was Wani Boudou, zij was minister van Financiën en ze was directeur van het NOB, Nationale Ontwikkelingsbank. Ze moesten devalueren, want waarom? Al die tijd. Asambe de was geen welvaart. Vene behora konre zogenaamd stabiel, maar kunstmatig. Er was geen sprake van productie. Er was geen sprake van vraag en aanbod. De SLM bevrijd op en neer. Wie kon genieten van die tickets? Alleen de elite of TB Apwansma naar SLM Ibeki. Misap om mijn man persoonlijk sma. Bigisma, vooral die bepaalde mensen uit de kerk ook. Isabit ook, dus man, Beroka, SLM. Of zo, ja, met Tegi, ja, met Takfasande. Toch, de man bevrijd gratis. Ja. Toch, vind het, dus Assemblée was geen welvaart, maar er was geen productie. Bouta pot een mooi kerstboom tapa ona. Mo leg je uit aan dat we tak, ja, wat heeft een kerstboom hiermee te maken? Verleden me look een eurofoto, mijn bladeren, want een eurofoto, voor jaren geleden. Ik ben een kerstboom sa fronten bij de tapaplein. One mangri kerstboom. Een boom bij de bijna uitgedroogd.
Bouta zit wel mooi biggie bong. De mannen bij doen stadsverfraaiing. De mannen bij roken op stadsverfraaiing. Va waterkan bij de. Abe tingi junkie. Dat ben na omrei. Pede abe tingi abe junkie. Helemaal dat be tingi plasje na poepen. Tak van de sande. Het zijn die feiten. Isabi toch? Het zijn die feiten. Wansan nomo de vorige man bij doet toen. Pe bouta de. Bouta nom kong. Pe bouta de. Pamande. Ja disi. Dati. Bla bla bla. Maar bouta kom. Bouta setting. Bouta rigera. Kondre de ma boycotta. Ma alla fasi. De ma kanga. De ma stoppen ontwikkelingshulp. Hij moest gaan lenen. Isabi toch? Want als je ontwikkeling wil hebben. Fysieke ontwikkeling. Moet je gaan lenen. Ontwikkeling wil niet zeggen alleen stabiliteit. Daar konden we niet ervan genieten. We bestonden op een lagere school. Tot daar werd er gediscrimineerd. Sorry om het zo te zeggen, maar nooit de ma beserwang baka bana tap scoren. So bara, if ano bara dan bara met aardappel chutney toch of dan een roti. Omdat zij die directeur van die school was een Hindustan en die Hindustanen waren in meerderheid op die school. Het zijn feiten, zo etnisch was het. En de VP toen was een Hindustan en vinden bij de een blakke man. Isabi toch? Zo ver waren die. Mi best doe een klas, lagere school, basisschool toch, weet taki. First mi vierde klas. Dat umbem doen een voorstel op scoren. Maar voorstel umbem doen. Al die Hindustanse kinderen hadden diezelfde vrouw voorgetrokken. Dat Abchin kan gaan zeggen, mina sab heeft na Shanti of Suma, mina sab de artiest, de Bollywood artiest. Maar er kon geen nationaal iets gedaan worden, dat iets dat iedereen kan verstaan en begrijpen. Iets, een Hindustanse dans en alleen die Hindustanse meisjes konden meedoen. Jullie niet Hindustan, dan met dat Japanese, Blakama, ala de Sandat, toch? Ik snap gewoon nou wat ze in ben lukken. En met tak van de Sande. Het zijn feiten, het zijn dingen die ik persoonlijk heb meegemaakt. Ik ben nog op OS Petunia straat naar zorg en ook. Ik heb tak van Sande. En dan ben een directeur bij de een directeur bij de eerst een vrouw, daarna een man. Isabi toch? En die Hindustanse leerkrachten, zij waren altijd daar. Dus om die man heen. Begrijp je me? Je nog bij Maseki. Met tak van hoe oud was je toen? Volgens mij was ik basisschool. Ik ben nooit blijven zitten in mijn leven. Dus in bereken ABD, ik was 9 jaar oud. Ik was 9 jaar oud. De sanat bij de kaba, dan ben ik een boy Fleur. Dat boy bij taki. Je vrouw ik wil president worden, dat boy bij een blakke boy. Een boy van ja, Tori. Je tak wel dus maar in Sabiara, je min takire tak bon. Habito. Maar ik ben over economie. Zo wij zijn het contraire. Maar de Tori, dus ik zeg niet dat ze niet goed zijn. Dat is goed om aan te horen. Ik zeg het ook. Maar moet ik over economie, ze zijn in bouw. Dat is een economie sector. No. Beleg je ons uit. En zijn een verschil. Juist. Maar nu is dat niet toch? Alles mas dan al lep van man, maar wat jongen Tori, daar kan het wat jobben pakken. Ja, maar Tori aan mij ging. Maar je economie Tori, met tak van asan die aher economie ben gebaseerd toen op etniciteit, dat etnisch belang. Dat etnisch belang. Die bouta kon 2010, bouta opopasigi alasma. Iniwama, Hindustani, Blakama, Busnengre, alles. Maar het is wel bouta. Is dat beter? Dat bouta bedoel, maar voorzie, wie kwam in aanmerking voor een beurs? Ga kijken naar het Medisch Wetenschappelijk Instituut. Hoeveel niet-Hindustanen kwamen in aanmerking? Toch in aanmerking voor de loting, toch? Voor opleiding. Die Bouta heeft het mogelijk gemaakt zodat studenten naar het buitenland konden gaan en konden genieten van die mogelijkheden om in aanmerking te komen voor een studiefinanciering. Maar zo kunnen we zien dat Bouta bij Boense. Juist. Kara ontwikkeling komt voor je hebt alasma. Dat naar mijn punt. Dat moeten we nog meegeven. Maar toch afvallig met affout om in 2020 weer te gaan stemmen voor een partij toch, die ons 50, 60 jaar terug in de tijd brengt. Want er wordt nu alleen maar opgeroepen stem etnisch, Blakama moet stem Blakama, Hindustani moet stem Hindustani. Alleen dat wordt opgeroepen. Oké, maar jij nou, wat die bij je komt, punt, Amantaki, Amasa Umiti, traditie. Amantaki Amoni, ben je gelijk.
Als euro. Euro. In Holland. In Holland. En je was sorry dat no. Ja. Dat is niet waar. Is niet waar, is een leugen. Dat is een leugen. Maar het is mooi man. Ja, maar mijn nummer. Maar geen nummer. Ja. Ze kunnen dan bellen en uitnodigen. Met een contactie. True. Want Amataka maar sap meneer King. Amataka maar sap meneer King. Ama bel meneer King nooit King take op. Nee, maar meteen. Ik ben eruit. Amana bel me op. Ama snapu, ama bel bisumbar, ama sonu tak amana ondervoorzitter voor Wintiwai. Toch? Ama tak blakama lesi, blakama no roko na desanat. We moeten soms wel even ophouden. De mij knap tap ook. We moeten echt even ophouden om isabi toch voor tak don sanang mo voor want faf de zuster. Taf de zuster, ze verdienen niet goed toch? Maar des maar ook buitenland toch? Zeiden des maar ook buitenland. Omdat anego boen toch in een kondre toch? Maar met takwa sandbaka, luku ontwikkeling kom. Fossi, SZF in Stranang. Team bem ap wa molo mosori wansani. Van een ID-kaart bij de ondervinden. Abede makkelijk vervalsbaar. Die bouwtak nee, we gaan overstappen naar de EID. Isabi toch? Die man had een bepaalde visie, een bepaald plan. Maar men heeft hem geboycott. Die amakong, sa amategi, ema ayen gotak no, we buy royalties baka uwa investeert in uw eigen goudmijn. 1 trui ons goud was onder finneting. Weet ik veel hoeveel. Ik heb die cijfer, ik heb die data thuis, maar ik heb het niet bij me. Ik ken het niet uit het hoofd. Houden jullie me ten goede. Wat had Vinnie gezegd? Ik heb geen behoefte aan aandelen. Je mag me 5% geven. Maar teken een deal voor 95 om 5%. Ga kijken vandaag de dag wat 1 trui ons goud kost. Maar zij de Vinnie nog bij een behoefte. Omdat toen ik kies ontwikkelingshulp voor tata. Om mijn money bij kong. Maar ik ben je in terug in de kondre. Zorg je nou, alla de passie dat is sungu. Mi kan tegi OSP Tunya straat mi man, ube waka in watra mi man, mi grandma also is sungu. Bangstelle drijven in a osso. Me tak van de sande. Dat toch de mij tak vinden te boom. Toch de man wat beleg mi uit tak vinden boom. Je kan geen brood met stabiliteit eten. Maar is dit dat die NDP nog bent? NDP nog bent? Dat meneer King, dat op NPS, die best stem de tijd dat die. Ai, Mr. NPS. Mr. NPS. Maar waarom? Waarom? Omdat het je is aangeleerd. No. Maar beter tak was ja, beter tak was. En je tak was aan toe. Dan moet je antwoord nog. Zuiver. Zijn met de Doenroes maar bestemd op NPS? Ja. Hoe ben je Chimboy? Chimboy. Ja, er is allemaal takkie. Chago. Of je tak door. Chago nee. Hoe heb ik takkie? NPS. Kan draaien van jou aan. NPS ben draaien ook in de smaffen. Want allemaal takkie jong. Vooral de hele staan in nou, bar takkie jong. NPS, oké, maar de man takken. Want de man vindt takkie na adin bij praat, ajong na weet ik veel tata. Maar NPS bezorgen de smaffen, abegiris maar alesi, olie, bachau, sukru, merki. Dus NPS, denk bombrera. Nou, Farah denk je van een sociaal plan. Hallo? Ja. Dat bij de NPS. En alle potisma ben jang, is dat niet ook? Alle potisma. 5 weken vast erna, poester naar toe. Die bouwt ook maar bijna, bouwt dat bij de Holland toch? Bouwt is toch weer een vernieuwde versie voor Asserman die ik me op Holland. Ja toch? Die systeem zijn Holland. Maar intellectueel. Is dat niet ook? Maar systeem, de wet maar het draait en komt. En de wet maar saptak, en alles maar kan gaan roken of gaan. Want ze hebben hier de beste sociale voorzieningen. Dat had je kon eindvernaam. Zeg je toch? En met tangherhaling, de saka in een kondre, vooral de zogenaamde plakken intellectuele bataki, VHP, Chandu, Boom, wat allemaal brokken alle den standaard. Zogenaamd, dus met andere woorden, Suriname die bekend staat als zogenaamd, aan een zogenaamd. Suriname staat op de wereldlijst als het 17e of weet ik veel wat. Rijkste land ter wereld. Dat is iemand dat de rijkste land ter wereld maar zorgen. En eigen bevolking, de mannen maar zorgen dat we lukken. Alle sociale van de karen in West-Europa. Dat de mannen maar kiezen vrij naar Kodre toe. Waarom niet? Waarom niet dat money de? Waarom niet? Heb je NPS toch?
Die bouwde kar aan een Venetiaan NPS. Dat keren een onkoroko naar mij. Zijn do? Nee. Onkoroko naar een moordenaar. Ja. Onkoroko naar een moordenaar. Dat was 10 jaar geleden. If alle de jaren dat de beroko naar bouwde ze, dat was Suriname niet zo en de VAP kan je niet bestaan horen toe. Want ze zijn allemaal boeven. Alle fucking rechters. Rechterlijke macht. Als ik het voor het zeggen had, ik kon het poder van zo'n vuurpeloton. Dan was dat tegen van dat begin dat ik me grap. De man bij Apwan, mina lop NPS, hè? Mide eerlijk, mina lop NPS. Zij dingen lop NPS. Mina leg je uit en mi het tak van de sande. Hoe bij Apwan minister dat bij minister Demon. Ama be da grondzaken of pe. Ama doen een uitspraak, ama takama no gi blaka man grong, want blaka man o sera grong nanga de soort sanat. Tide di blaka man ap grong, im go beji, im go disi. De man go so fara no de tak de sana koroni nanga para isabi toch migroko in koroni isabi toch nanga para tak de plantages refi budel tori telek dat refi de mane gun blaka man. Maar doen de meer vanaf 1 mei, want briefie. Ja, want briefie de mi ano wa jures maar je leest de sani toch. Dat je ziet de sani, je ziet dat refi de mane gun aan negre. Isabi toch. De man kon leg san uit. Nou, ik hou niet voor de actie. Je ziet Gregory Rusland lekwa zomaar draaien konre. Verleden heb je een TikTok filmpje, ama egi een piece ref ama no ma knopo. Daar moet kon draaien konre. Maar kan de Patricia Ednel kan je van maken. Suma? Patricia Ednel. Mine terno af de soort sandati. Met Isabito. Ja, maar ze hoort daar niet thuis te zijn. Ze moet gaan in een partij waar ze beter gewaardeerd zal worden. Niet in een partij die is blijven vaststeken. En ik zeg het ook, unam stem NPS. Mine tak tap suma im stem. Maar in hem stemt op NPS, omdat NPS, zolang een erevoorzitter daar Libi ete, maar dat aben voor het zeggen. En maar dat na bisif taki, verbroederingspolitiek, VAP, Isabi toch Uroko, 50 jaar ikaba, dus hoe giet de man toch een kans, bla bla bla. Uno trust de man, want puntje bij paaltje te a verkiezingswinst de binnen de man, a bisi fugoroko toch samen baka, nanga VAP. Dat is maar bij Aras, dat is een Hey, laat jou niet misleiden. Isabi toch? Achter de schermen gebeurt er heel veel. Puntje bij paaltje. Puntje bij paaltje. Erevoorzitter ook. Ja, we gaan toch werken met de VAP wegens onze historische samenwerking. De verbroedering. Ja, de verbroederingspolitiek. No. Dus van mannen bij haar stekker broek aan de partij uit met Bogwe. Bogwe? Anu. Maar ze is er. Ze is er, maar je ziet, als men eerlijk is eerlijk, ze doet het goed, maar ze hoort daar niet thuis te zijn. In Afgwa NDP, maar dat ik ga naar een partij, toch, je vindt een vrouwelijke ondersteuning, isabi toch? Want, mine zie niks, no daar. Misschien, de ma film, want twee jongeren van de NPS, de ma film, de ma, look hoe de ma no. In attendis, je hebt een cameravrees, kan je voorstellen. Dat er nog een cameravrees is. En tegen met tak van de sandes, maar nou loopt zo. Maar NPS heeft, en best dan een boy naar lagere school. Maar ook tegen me NPS heeft ervoor gezorgd dat ik naar school kon gaan. Waar? In Suriname. Nooit boy. En, hey. We hadden niet eens boeken in de bibliotheek. Zo erg was het. Zo erg was het. Dus wacht hier, locatorisch no? Vind dus NPS ding, dat je kiest bouwta kom, dat bouwta Hassan Gwalok toe. We zijn 50, 60 jaren teruggegaan in de tijd. Akuli blaka man sani. Asan dat te irriteer me. Mi panawa kuli man, mi manawa blaka vrouw. Maar akuli blaka man sani. De man chara san kom bijna akasa asan katron een soort geweld. Asan dat no boom. Maar bouwta be kosita asan dat mooi. Bouwta be stabiliseren asan dat helemaal omdat de NDP. Maar was een fire. Isabi toch, minet tangi NDP. Isabi toch. Maar NDP is de enige partij die niet is opgericht op basis van een etnische ideologie. Isabi toch, de man na 25 februari beweging. Isabi toch, voor hara loko, tak ontwikkeling, visie. Isabi toch.
No man, asans, no man. No man, Tibego Fossi, mo leg je een tori uit. Hey. Ja, meneer King, je lafo. Oh, dat, met tak van, ik raak een beetje, Isabi toch geïrriteerd toch? No, merk je dat. Ja toch? Ja maar, kotemi, hey. No man, meteen uno stem NPS jaren. No? No. Je maakt je punt, meneer King. Je atori, gawa kan de, uno stem NPS, beta en tak no de. No, uno moet stem NPS. En des maka stem. Me awatra, me neem over NPS. Met dat gewoon, punt uit NPS, nou, de man die hier bouwt daar. Wat interessant, ja. Natuurlijk. Wat deed dat tegenwoordig, tijd ook. True. Bouwt is nog in 2 maanden terug en gestorven toch? Maar daarvoor nou is het scenario toch? Deze man kan bewind 2020, zijn man doen. Afvoer zijn man doen. Naar voren, amnestie toch? En minusap, zo arkan zo ne arkiara. Maar hier corona staan is nou een boedel zijn naar de zogenaamde Hindustani een Panamaicaanse man. Een jurist kan verklaren dat zogenaamd de man had met de straf een onrustig corona een para next op sa want samen taki. Dat ja, een wet onmeki, want een wet oteki per 1 mei. Dus bijna 25 dagen voor verkiezing. Een wet oteki toch. En dat wet oteki weet ik veel. Of een wet die bekrachtig of niet bekrachtig. Maar is dat bij Marcel Oostberg de no. Ik ben in Spanje. Doe je Sirama de no? No, brother. Ik ben in Spanje. Dan mag ik op Spanje naar mijn konja bakken. In Holland. Dan mijn volg sa epsa. Toch? Dan man bel en ama betakan jara Harderwijk. Over sa Hindustani een juristaki. Over een wet. Dan man lees een wet voor dan mij tegen jara taki. Maar bonkel een Marcel. Dan mij tegen jara taki. Arki bong sa amai taki in een wet. Taki een wet no euro na terugwerkende kracht. Maar amnestie wet wel. Maar amnestie wet wel. Dat de man doet aan bouta. Dat de man doet aan bouta. Brada, om te zien, Marcel Oostberg, het panjano gina mana internet tak lugupsa, zogenaamd een wet. Die teki. Zogenaamd een wet die de man zijn in de assemblee baka. Kupura wet. Dat zogenaamd wet niet tellen. Hoeft dat na. In dat de wana die toch. En dan gaan we dat jong, jullie staan niet even dat kennen. Alle nieuwe wedstrijden, want wet nooit kan roken naar terugwerkende kracht. Dat zei ik aan man. Zei ik aan amne. Omdat deze mannen. Bijvoorbeeld deze moordenaars. Deze mannen zijn niet gekomen voor Bouwakondre op. De man takken moet de NDP met wortel en tak bestrijden. De man de plant ook. De man heeft VAP plant ook nog. Ik heb nog eens maar net durf voor tak ook. Nog eens maar net durf op een mofo. Vooral hier nou met Kosa NDP. Ze zeggen met toe dan precies. Een tak over een VHP-plan. Die meki vanaf 1962. En dan nou die zogenaamd Lachman Nanga panel betak over verbroedering. Wat verbroedering? Ik heb het gewoon voorgesprek toch. Dat zogenaamd, je hebt altijd goede ertussen en niet goede. Ze zijn allemaal nooit goed, brada. Nee hoor. De mens kan je alleen maar onderscheiden wanneer de nood bij jou aan de man is. Is dat toch? Dan mij met moeite, met gevaar voor zijn eigen leven. Is dat toch? Je begrijpt dat met dat toch? Dadelijk. Zij dat met dat er zijn goeie dat Arki boos aan wat taki. Bij Amastak in Panama. Het maakt niet uit. Ik had ervan dat je Panama man. Nee, maar hier is aan met dat. Maar hier is aan met dat. Ik zei dat, maar ik was sorry to buwan daar mindri. Dat ik was sorry. Dus ana voor een gros. Wat doe je dan? Maar hier is familie elegant, familie kan shabuma. Want de boeman. Samtaki. Is dat wel een beetje. Hier beta. Leg maar samtaki. Familie is hier tak wan boeman. Los van is nou een Hindustani, is nou een Japanese, is nou een inheemse familie shamamboom. Samtaki.
Look no. Me no WhatsApp if buan of van. Zolang you de give me. Zolang I de give me na de man dat say you ano wan boeman give me. Look hoe Gregory Rusland, hij was minister van Natuurlijke Hulpbronnen. Van 2005 tot 2010. Toch? Er is een fonds voor de gemeenschap van Brokopondo. Nu heet dat bedrijf geen Rosabel Gold Mines meer. Het heet nu CG weet ik veel, want Snacy maatschappij te over. Oké, mooi. Waarom is er nooit een middelbare school opgezet geworden in Brokopondo? Dat idee je want go dappen, je want go make propaganda naar dit soort zanden. Nooit ai. Waarom ik dat zeg, doe we dat minder. Gas ik een huis. Want als je hier nou aan het staan, man. Ja, dat is not true. En dan moest opereren, want doen man. Dat moest doen. En ik ga die persoon opereren, maar leg maar eet af. Ik denk aan mijn wereld. Dat is jouw denken. Allemaal keer aan. Maar nee, we moeten nee, maar dat is jouw denken. Omdat hij nu stel je een vraag, in het game antwoord aan mijn vraag. In het game antwoord aan mijn vraag. Maar jongens, stel me een weder vraag, brada. Nou, hallo maar, dat heb je geloof me, kou je er. Maar wat gaan we maken? We moeten eerlijk zijn, kopen de wansa en mening zijn dubbel. Die moeten we gewoon eruit trekken. Wat doet dat NDP? Zij dubbel toe. Noem zo. Maar leggen we ze uit. Maar die no boom. Ja. Die nou onder alle rassen. Zuiver. Alle rassen. En het enige wat zij kan, lichaam leg je uit. Zij kan konderachter, snap je toch? Betekent dat wanneer de nood bij jou is, snap je toch? Op zo'n wijze dat als het ware, nou ja, dus dan ik naar mijn visie, of nou ja, dan is het naar mijn visie, maar moest jeppie, hij moet redden jou, en Taman doet dat hij, van daaruit kan je eruit maken van, maar nou boeman. Snap je toch, maar versluiten, maar draaien bakken maar welke goe. Look nou, het is beter uit te leggen. Leg van wat jij nou weet, maar kon er toch? Je zou er kan minder in de man. Ja, maar dat loopt je wel. En dan was je van een lobby. Laat de bewijs man. Dat lukken nou, Rocco zei doe, is dat toch hoe je naar man. Nou dwars door alles heen. Maar dat vertrouw je, maar dat lobby. Ja, mensen, hoe zijn ze in Brokobana Tori, tak ja? En natuurlijk we gaan alla. Hoe ben je aan Tori? Dat was een niks aan de Oostburg en Panja Alasa op een journal dat we kunnen zien. Zij 1 mei om nieuw wet om make DC dat die zij de mij kon naar authority. Wat is de reden? Ik denk omdat de man die ze gaan weggestemd worden, dus de man begint zit Alassane no de. Ik zou het toch zo dat ze toch verder kunnen gaan, ondanks. 1 mei. En dat is nou 25 mei, verkiezingen komt. Jogi bet gewoon aan toch. Jogi bet beschuldigd NDP dat je lang was zogenaamde militaire plan dat je ontdekt. NDP goe. Dus alles de NDP kan bewind. Ten mij goe bakken, dan mij liever verschroeide aarde afbakken. Dan was het nog een militaire strategie, is het ook. Maar nou strategie is het nog niet. Maar ze doen het maar zo goed. Le pas de aan behandelen aan wet voor 1 mei is het ook. Ten maar zo goed, de man is zeker dat sareng die babaka. Dus jullie komen, minister, tot first time abi nang tot helming up tapi ede. Fuko los, al rot zo sana mas liba baka. Mas sana mas ik wil liba baka berada. Nah, terus vanaf begin met tak mevrouw Simons heeft met Suma. Habis tay kamisara, wat heb je nou tay kamisa? Want asal is klari, de man sabit bakot dat de malasi en juridisch, sano abi pot recht. Ja, nou, als ik voel meneer Oostberg, maar ik ben begin met mijn tijd dat lager moet zeggen. We noemen dat in. Meneer Oostberg, ik heb soms doen ja zo toch, en ik heb soms doen ja naar zitten toch. Ik ontvang ono, ik zak een container Rotterdam, kotakan. En ik voel me pet die, omdat ik waarderen en ik respect die.
Je tak je familie tak overeenbaar, je kind tak overeen, je broers, je stad tak overeenbaar en in een wanneer een next morgen. En die promissie van nu ook tak overeen te. Omdat hij is dat thema's maar boentum zie, bigis maar tak tegen boentum zie, dego. Ja, mijn mag takken. Maar je boentum zie en die boentum zie die amani zie. Omdat altijd teken aan je breaking news. Is dat zomaar je bel? Gerald, look at this is zo bereid, maar en alle lezen, look ik kan je jullie starten bij stil. Omdat die boentum zie meneer Oosberg. Tebe gaman en breaking news, je man taki gogo actie de man. En zo mij best na man go actie. En dan is dan iemand toch, de boy wat toch, de man die meka regering no uit. Nou, maar te begin, maar te begin en takere no. Drape kan go aksama, drape go aksama. No tabe go. Sere me kan be go gado wan sabi. Maar sap fleki toch. Amo tegi sap fleka ma wat voor mi juno sabi, abi gibra rape no sabi. Is dat Gerald Fleck meneer Oosberg? Hier heeft cadentie toch? Ja. Hier heeft cadentie. Isabatori. Isabatori heeft cadentie. Maar recentelijk. Ja, recentelijk. Ja, toch van rechtbank Tori naar Frankrijk. Ja. Cadentie is door naar Gerald. Dat Gerald... Diamanga gelegenheid. Ja. Dat Gerald het diamanga gelegenheid voor kost meneer Oosberg en ma. En mama, maar dat is kost je mima. Na oorlog. En dan moet je amore sneeuwen in het oriëntie. Dus jij interviews ma. Dat is maar een kostras ma. En een kost is maar kostras ma. Dat is Guinness ma een soort nee. Jij altijd een barrema takje man. No. In een karama zo toch. Amana president van country no so amana minister toch no so amana dokter amana dis amana dati sama ita kan de man sama beta kan amana Ishan van der Sa to lees maar wat tegen maar dat no in karaman so toch want met andere woorden je beledigt een man to lees maar Ishan van der Sa tegen te tak jongen met karamalik van wani zo zei de maar het man be kamene Ishan footboy. Nou, nou, ik kom. Jaren in mijn cadentie, boy, barara cadentie, aan de gewoon van jaren. Cadentie kost meneer Oosberg en ma, ondersteboven. Michel. Maar karakter, alles wordt facie. Tak nou, tak me voor vrouw. Tak me voor vrouw. Na Van Dijk, na de soort na. Aan de kant op dat jaren doen en arki. Platvloers, dat ik ba arki mooi. Ik bakassi furu. Dat furu. Dat hij maar dat zogenaamd je maakt na programma je maakt je doe wederhoor. Dat zogenaamd hij maakt allemaal goed naar dati. Maar je doe wederhoor naar meneer Oosberg dat meneer Oosberg kan doen wederhoor. En meneer Oosberg moet hij dat ik meneer doen met die kan organiseren. Dat je jaren kan organiseren. Die maakt allemaal donker samen en ma. Waar het heel goed taboe je bra. Suma meneer Oosberg en ma. Van vrouw beken dragen stress. Hallo? Maar dat staat meneer. Nou, allemaal bieden verontschuldigingen aan. Dat is zijn naam cadentie. Cadentie bieden verontschuldigingen. Bieden verontschuldigingen. Oosberg dat allemaal accepteren namens de familie. Maar kijk, ook bepaalde mannen. Nee, maar als je van ma jaren doet, aan elkaar toch? Aan elkaar, nee. Dan nelek van je begint bij het dat je reno. No carremaso, doen zo. Met alle respect, brada. Want je corrigeert me want naar je programma. Naar je show. Snap je toch? Je corrigeert me. Maar dan kan je toch niet met een rotzooi. Als je een rotzooi, dan go karmi mano tegen je. Nou, je kan verdedigen. Brada, voetbal, is echt aan voetbal. Alles maar op voetbal toch. Mine be play voetbal, cijfer verstaan is. Je kan kost me ma, mi pa. Voor een lolo bal. Maar je wacht het, brada. Ik ben nooit meer play voetbal. Dat is een sport die we doen. Feti. Oh? Man to man. Ay brada, mi be karate. Disi mi ja. Natak, mi natak, maar als man is in een sport, sap suma nami.
En moet je iemand erin vallen, verleden maar heb ik iemand tori sama rokotori toch. Ama bij last de vliegtuig, hè, mensen. Jere no. Ama bij last de vliegtuig naar KLM. Jere no, je takken. Iemand takken, mensen hebben in soort hoedanigheid, iemand takken. Man bel lek ik bij. Tak alle vliegtuigen last. Alle vliegtuigen last. Alle vliegtuigen last. Hangt er vanaf zij last in een vliegtuig. Maar soms moest ook een vliegtuig bij elkaar. Maar Isri. Ja, Isri moest last. Maar de man heeft poknagel. Maar dat leg je uit toch. Een vliegtuig bestaat uit allerlei onderdelen. Want ze zijn poknagel, is dat toch? Dat de lichtere delen toch. Maar samen, een frame, samen, een boeien, samen, een rappelen. Nou, Isri. En dan last proces dat je nou, vallen last proces brada. In een contract is zomaar, if je nou leert zijn. En boeit en lust dat je leert, je leert dat. Alle last werkstuk zijn met je. Weet maar toch, aan mijn onderzoeken. Maar dan het agwal loopt toe de heer, tak drapen en bij last boom. Praat dat. Zo. Ja, mensen, je hoort het Brokobana Tori, als een vaar. Karate man, jij al meerdere. Zo maar dat is op nou, dus dat is krappen, maar karate. Maar dat is maar sabi, want ze rijden man tak in Rotterdam, daar laat maar sabi ik ba. En Rotterdam, Amsterdam. Mama, in een sabbat. Overal. Zoma. Ama belly toch? Wat bel je? Ama bel you. Oh, ama die bel je? Ai. Ama met jou, ama bel me toch? In sabbat man. Ama bel me brada. In een jaman nummer. Ama tag you. Dat is niet dat bedroom. Ama tag mami tanga you na kruiskade. Ama mi dan ja mi ben dapat op kruiskade ama wakker kon na betak aan me. Maar we spraken over dit en dat is het toch. Maar als dat meer je na ama abjemans ama leg me uit. Weet je ama zit ba. Dan als sama tagi als zij tagi over economie wa sama even maar nou econoom. Nou, maar tak mana ondernemer. Ja, maar je mag maar iedereen ondernemer en wat? Iedereen kan ondernemer zijn. Maar als je dat je naar economie, dan je hebt een specialisatie gedaan. In economie, brada. Ja. Dan kan ik comfortabel, brada. Nou man. Ja, dat is die man zijn mening. Maar ik vind Asap meneer King. Maar vind je dat Asap? Hierbij met tak man Asap, want ik ken die man niet. Dan denk ik, wat ik, oké. Nodig gaan maar uit. Dan wordt dat allemaal. Hij kan nodig gaan maar uit. Hij mag zijn mening geven. Dat is zijn mening. En natuurlijk, ik kan maar vinden dat man te gaan King. Nou, we weten toch? King is dat normaal. Normaal, dat is man. En dan maar bel wat toe man. Dus we nodigen hem uit hier in de studio. Ja toch? Oké, mensen, je ziet het als een lang. We tori deftaki en we blijven spuiten. Meneer King, sana de boskopo saya bete wat beter als dat gereed voor goal. Sena patu gawaga. Nieuws net hè. Dat we wat tako die we gaan de mensen in Suriname of overal ter wereld weer gaan groeten, want Ayureno. Beta, wat heb je nog? Nou, ik zou zeggen, ik groet ieder. We gaan straks in de keuken, dus ja, dan gaan we verder praten. Mooi zo, Beta. We takken een video die we gaan zo in de keuken, dan gaan we Beta filmen van mijn Clara Nyandrape. Meneer King, vertel het eens. Chari News. Natuurlijk. Er is een attori voor een man voor een man. Een man die ook een SBB, een directeur. Een man die vast naar een man drape. Is dat het ook? En man zijn een man doen. En een man abapper er. Dat is wat dat is. Man abapper en je de man chana man go drape tapa een directie tak lukken naar brada. Go zit attori drape. Want hoe je zijn hebt staat drape. Maar niemand kan zijn vinger erachter krijgen. En zij heeft erop. Brada, de Rustan brada, jongen brada. De mij vervoer aan Udu. Op hoge schaal. Met droga Uruguay. Sabi toch. Dan mas cara mas go erop. Dan man go amal luko ama oriënteren zijn. Dan tak je luko no. Le famo frosimo stak mo kenka systeem ja. En dat kenki voor assistent voor pirama potamang. En dat kan mij purus Marokko. Maar veranderen de poppetjes op de stoel. Dat dan veranderen de poppetjes op de stoel. Want zij rekenen bij ze. Dat mij verschiet Udu in het buitenland.
Dat er maar verschip 10 container. Dan heb ik zo'n container money. Dat grab het ook. 1 container money. Dus just schrijf je dat je de man ontvangt 1 container money, maar in het buitenland schrijf je dat de man 10 container go. En dan man kon, dan man veranderen door dat hij. Dan man veranderen door dat hij. Dan man zien dat je, hey, alles wat nou in de boeken komt, zwart op wit. Ik klopt. Maar nou een vrouw dat man puro tapas toeren drap, hè. De man van bestuur, die ben ook samen naar een dief of een voer beest, is dat ook. De man stond dat keer, meneer de directeur moest voor dat vrouw bakken tap in roken tap in post. Meneer de directeur, nou ben recht voor pura vrouw drap, hè. De man cara man wat tafels kruid waren. En tafels kruid aan mij tak ilpuno. De man huurde me in, voor kon dwaroken drapen en met dwaroken, zoals het gedaan moet worden, is dat ook. Binnen die nou als maar ontslag. Alles maar binnen roken, alles maar verdienen money, maar alleen als maar die best doen te bouwen, cruciale post drapen. Ik ben poeras maar drapen. En die poeras maar, met stak alles aan elke bono. Doen de mij beweegt hemel en aarde voor poer aan man drapen, dat directie sturen. Dan vraag je eens af, brada. Zo wanneer na kondre. Zo want dus met konan pres met stak je furu. En aan het chinse lolo furu brada. Na grond tapo furu. Nee dan in Libi. En in Libi meke furu. Lek wat jan en meka sante nono nangen zogenaamde. Van sa puchan ne baka. Die ne worden behandeld in een regeringsvarkade. Presidentieel besluit. Wat? Per presidentieel besluit. Ama met presidentieel besluit. Dat na furu. En dat alles aan het amanis contact waren. Waar ik allemaal die bij kisa winti. Zo winti. Oh, Peppy. Ja, Peppy. Ja, winti. Ja, maar dat is winti toch Peppy. Dan ga je toch veilig of furu. Zogenaamd de mij gaan 3 maanden op reis. Dat kotak afvluchtmoney moest kosten maar 10 golo. Is dat ook? Dan heb ik pot 100 golo. Maar leg uit. En dan zou je maar furu. En dan man komt weer van voer toe. Dus nu alles met bos, alles aan. Je bent tegen man, want in de bedrijf hier dat to dit saya. Dan zijn maar mij siki. Saya, aan mij siki ja. Oh ja. Maar man die in de klis dan maar want de man, want zo de rechterlijke macht in Lona bakken man. Oh ja. En dan man dat je de rechterlijke macht. Zo en ik ga maar artiest dat met man go door de kon er even getaan. Dat was dat niet. Ja, dat man dat hier. Mino op de informatie. Maar arki sa met toch? Arki ja. Dat saya taki na Samsung sana man doang a Bordeaux. Dat met Bordeaux stroto tide. Dus dan mag je ja maar te bue. Iya maar tena man ge te bue. De moment que teki na doro sei. Tena man teki a doro sei tak tena man stroto in mars drape sorry ara bara. Anda man teki na man saya tena man tamina gona ma presyo. Me tanja. Da untek me do chame de bong mi por ta konre. Na man teka kana bara alami ere seki. Na inside story toch? Ja, toch. Inside story, brada. Va OM aan een openbaar ministerie. Rechterlijke macht, ook die want te keren, nou, guadoro si konere. Maar saya begint dat nou. Saya begint dat, ja. Dat was dat trigger, saya nou taki. Natuurlijk. De man moest payam, brada. Maar de man moet payam. Maar de man best rota, maar op piste. Ah, rota, maar op piste, ja. Kan dadelijk de man rota, maar bakken. Nou, de middel denk de man rota, maar wat nu weet ik te veel, dat de kieren. Wat zijn de man met de kamer voor het is? Dat ben je aan douane tori. Douane tori nanga des madame maar smak ook in een contract. Daarover ging het. Ja, dat tori dat close. Maar zei ik dus, ama weet je, hij heeft hier nog in een contract voor stem gichan. Maar nu chan abe morgen van, maar dat een president ik bakal. Maar ama wat een president bakal. Ja, maar man pa maar voorzien. Dit is na gedane zaken nemen geen keer brada. Je doet ook die, je doet ook die. Je kan draaien van je wanneer. Ook rood tek je baka. Je doet ook die. Ook rood tek je baka. Je leeft brada. Dat ben ik van zo'n sidelight even. Alles maar, vrouw Omas maar is dat. Heb een probleem met dat hier. Altijd met dat naar sabi.
Want ik begin lee. Ik moet staan lee. En alle lee in oma onthouden. Alle prespedoren je lee, je lee drap, je lee. Terwijl je draait kan nummer in bagage, je wordt dat contra lee toch maar. Onthoud zij het lagi. Onthoud zij het lagi. Olah emang onthoud. Olah emang onthoud. Samoro betre ino lee. Tak de waarheid. En tegen tak de waarheid. Dat is maar een lobby. Sorry, pa. Pa, wat nou van me in het jaar is dan vast aan nek. Kabri. Maar ik denk maar zou pasti nampak tuh. Ja, omdat rokok deh. Rokok def tuh. Rokok deh. Aya, barara, na sisa. Sister Jenny. Mi brother Kenneth. Ala bigisma. Sabi to, me bar odi. Me bar odi tu. Maar mensen, het is Brokopana, het is gezellig, hè? Maar het is serieus. Want Tony Moustaki wil ik vast aan de beter checken visie wat er gebeurt. Hè? Van economie en draai, van Aman Finfu, NPS, Saide en Mgosodoro. En natuurlijk ons wake up call, want verkiezingen komen. Wat gebeurt er nog meer in het land? De heer King die houdt alles al een beetje in de gaten. En beter dat je onafstem die NPS, maar een NPS wat onafstem die ABAP toe, en onafstem die PL toe, en onafstem die CAP. Baranasa. Jullie staan niet bij waar? Jojo, Javan. En Hingse. En we hebben over dat kleuren, wij als afstammelingen van de tot macht, van de tot gemaakte slaven van de witte mensen. Afro-Surinamers, stap soms doet dat. NDP naman, stem die NDP. En onderaan beneden 30. Om boven 30. Toen boven 30, dan wil je die gerang somewani. En dat was zo ding, dat we het vooruit gaan komen. Onapatheid die altijd vooruit gaan komen. We stoordingen, we leerdingen. We leerdingen wat de broodje kost. Ja, het programma Brokopana. En je ziet het is nog gezellig. Apatu, dat van apa. Maar goed. Ama we patah van apa. Dan mam lo gelukkig apa apatu nee bro. Nee, trouwens die bagage, dat was het weer. Ja. Blijf afgestemd en voor Tori, plaats het in de comments, want natuurlijk we blijven u volgen op ons aftaki en meneer King en ook Beta en Lies den comments. Goed, we danken jullie weer voor het kijken. Dank je wel, hou je wel, blijf wel en dan zeggen we tot de volgende keer. Bye. Bye, zwaai, zwaai. Zwaai, zwaai. King Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Coronaband en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 14 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo! Gautrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers.
Gautrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Una de wedstrijd naar man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg.